Hoi, wij zijn Marit, Lois en Maud. En wij gaan jullie meenemen hoe het allemaal gaat met voorleeswedstrijd. En vandaag beginnen we met de klasrondes. Veel kijkplezier. Let's go! En ik doe mee aan de voorleeswedstrijd met het boek De Verschrikkelijke Meneer Gom en de Aardmannetjes. Het is geschreven door Andy Stanton met illustraties van Matthijs de Leeuw en vertaald door Eeuward van de Vendel. Het is een groen boek en het thema van dit jaar van de Kinderboekenweek is Giga Groen. En ik ga nu beginnen met lezen. Pakte haar vast en vlogen met haar weg. Zat op de bank en staarde ingespannen naar zijn telefoon. Wacht maar, morgen zet hij zichzelf voor gek voor jong Tipi. Hoi, vandaag is het donderdag. Vandaag wordt er bekendgemaakt wie van onze school, van de 4 finalisten, doorgaan naar de school voor Zeeuws-Vlaanderen. En dit zijn de finalisten. Dit zijn ze van groep 7. Hoi, ik ben Tessa. Hoi, ik ben Lars. Hoi, ik ben Lois. Hoi, ik ben May. En vandaag gaan ze strijden om de eerste plek. Let's go! Lars de Wind. Ik zit op de Sint-Bavouschool in Oostburg. Ik ga vandaag lezen uit het boek Het leven van een loser flitsvakantie. Een maand zijn ze nu al bezig. En wat weten ze? Niets. Helemaal niets. Lef reageert niet. Ik vind deze boeken heel erg leuk omdat ze heel grappig zijn. En als ik de boeken lees ga ik helemaal mee in het verhaal. En dat vind ik het boek ook zo leuk maken. Het boek gaat over een jongetje dat Bram heet. En hij had niet zo'n leuke zomervakantie gehad omdat hij van zijn vader weer bij het zwemteam moest. Hetzelfde donkere ogen. Weer hetzelfde kleur haar. Ja, ik zet mijn euro in op nummer 3. Esper pakt het geld aan en stopt het in de pot. Hij noteert de gegevens van de jongen. Meisjes, papa's en mama's, we zijn eruit. Sowieso vind ik dat ze alle 4 een applausje hebben verdiend. Het was super spannend. Jullie hebben echt ontzettend hard je best gedaan. Maar ja, ik kan er maar 1 echte de winnaar zijn. En we waren er eigenlijk wel unaniem over eens. 3, 2, 1. Tessa! Dat is ook super knap. Heel goed gedaan. Op naar de volgende ronde. Heel gedaan. Ik zat in de jury en dit is de winnaar geworden. Gefeliciteerd Tessa. Dankjewel, ik ben echt heel erg blij dat ik door ben naar de volgende ronde. Ik deed ook nog mee in de klasrondes, maar ik ben jammer genoeg niet doorgegaan. Dit was ons filmpje. Doei doeg! Doei!